Nee. 1, 2, 3, 4. Hallo, Sharik. Hallo, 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 hallo. Mag ik daar een fotootje nemen van ons? Ja. Vind ik Ja, leuk. ik moet dat zelf ook Oh. doen. Ik ben dat gisteren ook weer vergeten tijdens de podcast. En dan Ja, kom ik vind thuis het en leuk. Kan ik op Instagram? Kan ik Ja, even... ja, inderdaad, ja. Jij zit er ook op. Dus, Wil je dat nu al doen of dadelijk gewoon? Dadelijk. Is het noodzakelijk, hè? Ja. Als je begint te lachen, dan schiet hij inderdaad flink Oh, uit. sorry. Dan Nee, zal ik maar hem weer... Ja, dat maakt niet uit, maar dan... ik heb gisteren ook flink moeten knippen en plakken Oh ja? bij die podcast. Een Bij paar wie van- zat je gisteren? dat live in Limburg. Ah ja. En dat namen we gisteren op met, even denken, de Boshul, Oh, Nieuwe Noor en muziekgieterij. ja. En dan zaten we dus gisteren in dit geval met 3 jongens. En dan is het... Zit je met We de gingen- programmeurs dan? Of met wie En- zit je dan? in dit geval zat ik met een programmeur van de Nieuwe Noor, Daan. De algemeen coördinator van de Boshul, Mhm. Sander. En de PR-communicatie van de muziekgieterij, Oké. Jury. Oh, leuk. Ja, heel divers gezelschap. Ik ben toch een beetje aan wennen met die nieuwe mic-stand. Ja, nou, laten we maar proberen te beginnen. Ik heb bij Shark Talk wel gewoon dat we daar gewoon invliegen. Er zit niet echt een heel praatje aan vooraf of zo. Nee, geen radiodingetje. Nee. Nee, dat kan wel. Mag ik tussendoor koffie drinken trouwens? Ja, tuurlijk. Oké. Ja, dan hoor je dat gewoon. En als het heel erg is, dan probeer ik het wat eruit te knippen of een beetje te verlagen. Ja. Maar nee, dit is de officieel de 3e Shark Talk pas. Oké. Dus, Oh, wauw. Nou, welkom. Ja, Ja. nu klinkt dat dan wel weer als een radiodingetje, maar dat is niet de bedoeling natuurlijk. Maar stel je vooral zelf even voor, want mijn stem kennen ze hopelijk inmiddels. En anders komen ze er wel weer achter wie ik ben. ja, stel jezelf even voor. Ja, Ik ben Linda Selmans, afkomstig uit Venlo. Ik ben 34, ik word dit jaar 35. Ik schrijf en zing Venlo's dialectliedjes, zeg maar. Limburgse serieuze liedjes, hè, om daar al even duidelijk over te zijn. Ja. Hè. Serieus werk, pop, country, Americana. In het Limburgs. Ja, dat is precies wat ik heb opgezocht, denk ik. Ja, dat Ja. denk ik. Ja. Ja, Dat- het is... ik denk dat de meeste mensen je heel oneerbiedig ook niet kennen Mhm. daardoor. Nee. Het Nee. is Venlo's... Mijn dialect is echt zero. Ik kan Nederlands. Ik kan woorden verstaan in het Mhm. dialect. Venlo's... alles hey is VVV, dat dan wel. Maar verder dan dat kom ik volgens mij ook echt nee, niet. nee. Maar je hebt dat altijd gedaan, toch? Je hebt Ja, altijd ik heb wel Limburgs... wel heel lang, ja. Ja, ik ben ergens begonnen als 13-jarige puber met gitaar spelen. En toen wilde ik natuurlijk vooral gewoon in de 90s de Nathalie Imbruglia en Anouk en dat soort dingen. is heel Torn meegespeeld. Ja, Torn was een van de eerste Ja. liedjes, inderdaad. Die ik samen met mijn gitaarleraar... Ja, ik ben niet heel toen, veel jonger namelijk, dus dat is een beetje dezelfde... dezelfde leeftijdscategorie Ja, zitten wij. Ja, Zo'n soort Nou, ging- tijdsopvoeding. Ja. Ja, precies. Ja, dan weet je precies over welke muziek ik het heb. Ja, en dat wilde ik graag. Dat was cool. Dat was... dat was het gewoon. Om die echt Engelstalig. Dus ik schreef ook Engels in het begin. Maar dat zijn dan ook je voorbeelden. Uit je- Ja, het zijn je voorbeelden. Maar als je dan achteraf kijkt... Ik was, denk 14, 15 toen ik mijn eerste liedjes schreef. Maar als je dat dan nu zo... Als je daar dingen van terugleest, denk ik, oh, wat slecht was dat. Hè? Het hing van clichés aan elkaar. Mijn Engels was best oké, maar... Nederlands-Engels. ja, nou, Limburgs-Engels kan ook. ja, nou, het was gewoon niet zo heel erg goed. Ja, maar je moet ergens beginnen als muzikant Ja. zijn. En als je zegt, Ja. je bent 13 op dat moment. Ja. Into de Spice Girls, Backstreet Boys, dat tijdperk. Ja. Maar dan de singer-songwriter kant. Want Nathalie Imbruglia is toch wat meer Ja. singer-songwriter. Shania Twain misschien, ik weet niet, die kant op. Ja, Wel Shania echt- Twain heb ik oké. nooit zo... Ja, weet niet. Ik noem voel ik noem- niet zoveel bij. Ja, een bandje waar ik lang mee heb meegelopen, die had een Shania Twain cover laatst. En Oh ja? echt, ja, super tof geworden. Ja. Maar dat is natuurlijk een tijdperk waar heel erg de popliedjes ook de charts beheersten. Ja.
Dus je kwam er ook niet omheen. Als je Nee. iets aan muziek luistert, dan zat Dan je was meteen... het dat, ja. Dus en ik ben wel redelijk mainstream altijd geweest. Ik heb wel zo'n tijdje zo'n beetje een alternatieve fase gehad als puber. Dan luister ik naar Beck en naar de Eels en dat soort dingen. Maar dat was dan weer veel te complex voor mij om te kunnen spelen. Dus daar kon ik dan weer in mijn spel niet zo heel veel mee. Nee, en toen op een gegeven moment... dus ik heb altijd al wel geschreven. En toen was ik denk een jaar of 22. En toen dacht ik van ik luisterde altijd al wel Rowanese, Ton Engels. Gewoon echt wel... De Limburgs helden op dat moment echt. Ja, ik weet... De Ik Rowanese ben even die- denken of Ton toen al echt in mijn... ik weet niet, maar Rowanese was iets wat ik van vroeger uit al, weet je. Wij gingen op vakantie en dan draaiden mijn ouders gewoon alle albums van Rowanese in de auto. Dus daar ben ik sowieso heel erg mee opgegroeid. In Venlo natuurlijk ook enorm met de Vrijbuiters. Oh ja, die plaat hadden mijn ouders. Ja, En die Ben werden Verdellen. Ja, nu je Ja. het zegt. Ja? Dat stond vroeger ook wel echt op platen ook echt. Ja. Cassettebandje volgens mij nog. Die ene Ja. plaat met hoedjes, zeg maar. Ja, die. Ja, Waar ze ook echt met zo'n mutjes, groene Ja. mutjes op de voorkant Ja. stonden. high lee, high low. Als Ja. jij het zegt, ik geloof je meteen. Ik heb dat echt allemaal verbannen Ja, uit mijn hoofd. echt? Ja, Ja, nou, ik echt niet. Want dat koester ik wel echt nog steeds, die liedjes en de invloed die ze hebben gehad op mijn muziek maken, zeg maar. Dus maar eigenlijk ook vrij laat pas dan. Als je zegt van je 13 tot je 22e niet. Nee, heb ik En dan alleen maar pas- heb ik wel altijd geschreven en opgetreden. Ik ging maar op culturele avonden bij op de middelbare school, open podia. Ik deed zo van alles. Ik zong vaak samen met mijn beste vriendin, maar dan allemaal of eigen geschreven Engels werk of gewoon echt die covertjes. De Cranberries coverden we en Van Morrison en Hart. Ik weet niet wat we allemaal speelden. Maar er zit dan ook wel weer delen tussen die je door je opvoeding hebt meegekregen. Want Ja, dat denk Van wel. Morrison wel, toch? Ja, Is dat Van niet Morrison. helemaal Nee, in- dat is niet mijn tijd Nee, natuurlijk. nee. Maar dat is Dat natuurlijk- krijg je mee en dat dat dan krijg ga je dan gewoon doen. mee. Ja. En Ja. dan Carly Simon zongen we bijvoorbeeld. Nou, is ook niet mijn tijd, maar wel fantastisch. Maar het zorgt inderdaad ook wel weer voor een basis singer-songwriting natuurlijk. Maar destijds al heel sterk, zij heel sterk in waren. Ja. En dan ondanks dat je misschien zelf wat meer op dat moment naar de pop neigt. Of juist naar die crunch rocktijd. Ja. Blijft dat toch ergens in je hoofd Ja. achterin. En dan Ja, en dan sowieso natuurlijk vrouwen die dan... Carole King luisterde ik heel veel. Ja, weet je, ik ben wel echt een zakker voor goede melodische popliedjes. Echt, ja. Ja, ik weet niet, hoe het echt, vroeger luisterde ik echt alles wat los en vast had, dat doe ik nog steeds. Ik vind het leukste om te doen, omdat je dan een heel diverse sound gaat horen. Mhm. Wat er eigenlijk op dit moment gemaakt wordt. Het hoeft niet alleen maar urban te zijn, het hoeft niet alleen maar rap te zijn, het hoeft niet alleen maar Nee. de Justin Bieber-achtige songs te zijn. Daar heb ik ook echt helemaal niks mee. Maar dat is er. Terwijl ik vroeger, echt de Backstreet Boys, ik vind het nog steeds geweldig. Gewoon Ja. puur ook hoe het is gemaakt, Ja, hoe het is ja, ontstaan ja. en hoe zet je zoiets op. Mhm. Want dat is een heel bijzonder iets als je dat kan doen. Terwijl er inderdaad destijds al natuurlijk heel veel singer-songwriters uit zichzelf kwamen. Ja. Heel veel bandjes die gewoon keihard werkten. Ja. Niet dat de Backstreet Boys niet keihard Ja, werkten, maar want dan dat heb was je ook zo'n geslopen. fenomeen inderdaad. Zo, en dat is natuurlijk veel breder dan alleen die muziek. Hè. Daar zit Ja. zoveel meer omheen. En terwijl het voor, als je in die tijd opgroeit, toch wel gewoon was bandjes luisteren of Ja. muziek luisteren. Ja. Terwijl het toen voor mij eigenlijk ook al was van, hey, wat zit er eigenlijk achter en Ja. hoe kan dat zo groot worden? Want dat was natuurlijk immens. Ja, mooi. Terwijl nu Ja. met Bieber en Gaga denk ik, ja, leuk, dit is gewoon Backstreet Boys, maar dan nu Ja, met social media erbij. Lady Gaga vind ik wel echt... Ja, ik snap dat ze kan zingen, daar ben ik inmiddels achter. Maar ja, nee, de hele hijs eromheen, de productie vind ik dan wel weer tof. Mhm. Als iemand zegt, ga mee naar een concert, dan denk ik van ja, voor de productie zou ik het doen. Mhm. Voor haar, nee. De nummers interesseren me. Zo kan ik ook 1001 noemen. Maar ik kan ook 1001 noemen die ik wel tof vind. Ja. En dat is denk ik ook wel weer hetgene wat jij zegt met de opvoeding. Je hoort iets uit het verleden wat je ouders natuurlijk meegeven. Ja. Die muziek neem je mee. Dan krijg je je eigen muziek. Nou, je bent jong, dus je gaat alle kanten eigenlijk ook nog wel op. Van hoe kan ik
Welke muzieksmaak vind ik leuk? Dat heeft denk ik ieder jonger iemand wel gehad. En dan op je 22e denk je, ik ga schrijven in Ja. het Limburgs of Venlo's. Want In het Venlo's. Venlo's, Ja. wat is daar het verschil tussen? Want voor mij is dat echt Nou. nog steeds... Ieder Maar dialect heeft natuurlijk... Venlo's is natuurlijk een dialect in Limburg. Dus in die zin denk ik, ieder dorp, iedere stad in Limburg heeft natuurlijk zo zijn eigen dialect. En ik ben niet een die-hard, hardcore, dat moet allemaal perfect Venlo's zijn. Dat heb ik helemaal niet. Ik heb bijvoorbeeld ook altijd veel naar Peter Beker geluisterd, die alle dialectregels heerlijk aan zijn laag slapt. Ja, ik hou daarvan. Ik denk, ja, trek vooral je eigen plan. En als jij vindt dat hard mooier klinkt dan hert, ja, doe dat dan vooral. Hè? Of dat voelt beter, ja, dan... Komt net goed uit in die regel en dan doe je nou dat. ja, ik weet zeker dat ik zo, als ik kijk naar de liedjes die ik afgelopen jaar heb geschreven, dat daar ook wel een aantal dingen in zitten van denk, oh, nou, misschien klopt het er helemaal niet helemaal goed in. En zijn er dan ook echt mensen die je dan op wijzen zo van, dat klopt niet? Ja. Ja, echt? Ja. Ja, ik vind dat inderdaad van, het zit natuurlijk, voor mij, als ik liedjes luister, veel meer op het gevoelsniveau. Ja, natuurlijk. En veel minder op van, wat staat er nou precies in de tekst of hoe spreek je precies uit? Ik moet daar om lachen. Ik denk dan, ja, als dat is waar jij druk om maakt, dan mis je voor mij ook de essentie van de muziek, zeg maar. Dus nou ja, ik probeer het altijd zo zuiver mogelijk te doen. En vaak lukt dat wel. En soms lukt dat denk ik niet helemaal. En dat is dan zo. En als mensen daar een mening over hebben, ja, dan mag dat natuurlijk. Maar ja, ik vind het een beetje muggenzif. Ja, dat zijn mensen natuurlijk ook wel makkelijk in. Hè? Ja. Ik bedoel, afgelopen week, we nemen dit nu op in de nadagen van het Dotan-verhaal. Oh ja. Daar kunnen heel veel muzikanten echt gewoon het haar uit het hoofd trekken van hoe stom kon je zijn. Aan de andere kant denken heel veel muzikanten, en ook heel terecht, super slim. Want op die manier heeft hij zijn fanbase laten groeien. En daardoor krijg je muziek naar buiten. En dat is natuurlijk hetgene wat je als muzikant wilt, je muziek naar buiten brengen. Ja, en ook meteen inderdaad het ingewikkeld. Dus ik weet niet of ik zelf die keuzes zo had gemaakt. En ik vind ergens heeft hij natuurlijk ook wel een soort morele grens is die overgegaan. Ja, ik was net de podcast aan het luisteren over dit verhaal van de Volkskrant. Ja. Maar ja, hoe hij zijn trollenleger heeft ingezet, is zeker niet de juiste. En zijn verhalen die hij eromheen heeft verzonnen ook zeker niet. Bizar. Maar iedereen vroeger, tussen aanhalingstekens, kocht zich in de hitlijsten. Ja. Is dat de manier dan? Ja. Moest je geld overmaken naar de radio-dj's? Was dat de manier? Ja. Ja, wat dat betreft is... Er is heel veel mis in deze muziekindustrie. Maar... Nou, maar het is ook gewoon heel erg moeilijk. Het is echt heel hard werken. En ik vind het soms wel echt bloed, zweet en tranen. En dan uiteindelijk weinig resultaat. En maar weer doorgaan. En dan komt er iemand dat woord is verkeerd uitgesproken. En dan denk ik, ja, echt, fuck you. Oh, sorry, mag nee, dat mag. Dat is het voordeel van podcast. Je kunt echt gewoon alles zeggen wat je wilt. Ja, nee, nou ja. Ik denk dan wel eens, loop eens een keer een paar weken mee met me. En dan zie je hoe hard het werken is. Ja, en dat is ook wel een deel wat ik ook wel in deze podcast naar voren wil laten komen eigenlijk. De andere kant van het muzikantenleven laten zien. Want het is natuurlijk, iedereen gaat naar een poppodium toe en ziet een bandje optreden, ziet een Dotan optreden, ziet een Blauwtsen optreden, ziet een Welen optreden. Ja. Degene die ik even de afgelopen weken heb gezien, zal ik het zo zeggen, of ga zien. En dan hoor je de muziek die af is. Je ziet eigenlijk nooit het proces. Nee. En gisteren is Avicii overleden. Ja. Tim, als ik het goed zeg. En dan zie je die documenteren van hoe de andere kant is. En dat heeft denk ik heel veel muzikanten ook geraakt. En dat zal misschien ook wel in die documentaire van Lady Gaga hebben gezeten. Die heb ik zelf niet gekeken. Maar ook dat schijnt ook zo'n zware documentaire te zijn over de andere kant. En dan werk je, eigenlijk vanaf je 13e. Maar als ik zeg vanaf je 22e zal je denk ik er ook wel mee eens zijn. 22 jaar keihard. En dan komt er één zo'n mafketel aan op een social. Ja. Want hoe gebruik je socials dan? Want je doet zoveel verschillende projecten en dingen. Nou, ik probeer altijd wel heel erg te focussen. Ik vind social media een van de meest frustrerende onderdelen van...
Je bent muzikant, dus je wilt muziek maken. Ik wil muziek maken en ik wil mensen mijn liedjes laten horen en ik wil mensen raken. En ik snap heel goed dat social media daar, als je nu muziek maakt, dat je daar niet onderuit kunt. Maar ik was een hele late. Ik heb pas 2 jaar zit ik op Facebook, kreeg van de week een melding. U bent 2 jaar. Ik denk, oh god. En als ik geen muziek meer maakte, was ik er ook al lang weer af geweest. Maar dan heeft het een doel om het Facebook te gebruiken. Ja, je bereikt er toch gewoon je mensen mee. Je deelt er je video's op, je deelt nieuwe liedjes, je kondigt dingen aan, toertjes. Je hebt het wel nodig, maar ik vind het tegelijkertijd ook gewoon soms enorm frustrerend. Ik kan ook best onzeker worden van dingen die ik voorbij zie komen. Dus het is een beetje dubbel. Van de ene kant vind ik het een heel makkelijk medium, omdat je snel veel mensen kunt bereiken. En van de andere kant vind ik het zo vluchtig als maar wat. En denk ik, ja, wat ik deze week meld, dat zijn mensen de volgende week alweer vergeten. Of daar zijn dan alweer 20.000 andere berichten van andere mensen overheen. Ja, ik heb er een beetje een haat-liefde verhouding mee, merk ik soms. Maar dat is ook wel weer het feit van als je dan zegt van nou, op je 13e, 15e was je Nadia Imbruglia aan het luisteren. Ja. Ja, die kon eigenlijk alleen maar communiceren tijdens interviews, tijdens concerten en op haar plaat. Ja. En nu kun je als muzikant ook veel meer communiceren met de fans. Ja. En dan wordt het ook eigenlijk wel weer van je verwacht. En dan krijg je die sociale druk. En dat is niet voor iedereen even fijn. En sommigen gaan er letterlijk dus aan onderdoor. Ja, dat snap ik ook wel. Het is ook iedere keer weer van, wat zet je er wel en niet op. Hè? Maar je zegt van, je doet veel. Ja, ik voel dat zelf dan, denk voor mijn gevoel kan nooit genoeg spelen. Maar ik doe ook wel heel veel dingen die ik helemaal niet deel op social media. Omdat ik denk, wat ik wil is gewoon... Ik wil gewoon mijn eigen werk spelen op zoveel mogelijk plekken. En nieuwe dingen schrijven en opnemen en zo. Dus daar ligt voor mij wel heel erg de focus. En is dat dan ook weer allemaal in het Limburgs dan? Venlo's? Wat ik schrijf nu? Nou, als je het op social media zet. Nee, dat doe ik niet in het Limburgs. Dat doe je dan weer in Nederlands? Nee. Dat doe ik gewoon in het Nederlands. Ja, misschien weet je, ik heb... Ergens misschien is het een illusie, ik weet het niet zo goed hoor. Maar ergens denk ik, ik wil ook gewoon heel graag in Nederland mijn muziek laten horen. Hè? Ja. En ik denk ook echt dat het kan als je heel veel geluk hebt en bij de goede mensen terechtkomt. En zoals Rowaness of bijvoorbeeld een Daniel Lohuus. Ja. Ik geloof wel dat het kan, alleen... Of dit dat moment is voor mij, of dat het ooit komt, dat weet ik niet goed. Maar ik voel er niks voor om dan ook nog eens al mijn posts en zo in het dialect te gaan. Het kan een bewuste keuze zijn van mensen die zeggen van ik wil toch echt... nee, doe ik heel bewust eigenlijk niet. Ja. Nee, ik wil graag dat iedereen dat kan lezen en begrijpen. En dat je niet alles verstaat wat ik zing, dat vind ik dan weer een ander ding. Ja, maar ik denk dat er heel veel muziek is die je niet verstaat. En dat je toch wel gewoon meezingt, ook als kind zijnde. Ja, dat is waar. Laura Pausini zong altijd. Laura, fonetisch helemaal. Ja, dat kan ook prima natuurlijk. Ja. Mijn zus had volgens mij die plaat. Ik weet het al niet meer. Een van ons had daar ook een singeltje van of zo. Te grappig, echt. Oh, ik echt ook grijs eruit. Ja. Ja, mijn zus is 4 jaar ouder als ik het goed zeg. Dus die is nu 36. Ja, dan een jaartje ouder dan ik. Ja, dus we zitten allemaal in die leeftijdscategorie dat je allemaal dezelfde soort muziek natuurlijk hebt staan. Over die muziek gesproken, want ik had een paar dingen wel even opgeschreven om toch even ook voor mezelf wat meer referentiekader te zetten. Mm-hmm. Want je hebt in 2009 je eerste EP uitgebracht. Ja. En in 2014 ging je op tour met Janne Slijpen en Maud Willems. Mm-hmm. En 3 jaar daarna kwam je eerste album. Ja. Dat is ook het eerste album. Het eerste... Is de eerste volledige album. Volledige album. Maar tijdens die tour is daar niet nog een album uitgebracht. Nee, we hebben wel samen een single uitgebracht, Opgevul, een gelijknamige single, zeg maar. Ons project of onze samenwerking heet ook Opgevul, ons toertje heette zo. En een album hebben we toen niet gemaakt. Ik ben ervan overtuigd dat dat wel nog een keer gaat komen. Want we werken nog steeds veel samen. Nu niet zo heel erg zichtbaar, maar nog veel contact. We zijn wel ook bezig. Ja, en ook bezig met volgend jaar gaat er wel wat moois gebeuren. Dus we zijn wel bezig.
Ja, en ik, weet je, dus muziek is altijd een soort van uit de hand. Ja, zo noem het is een beetje oneerbiedig, want inmiddels verdient er ook wel echt mijn geld mee. Maar niet, ik werk ook gewoon nog 3 dagen in de week, doe ander werk, zeg maar. Dat staat dus niet op social media. Nee, Ja, precies. maar ja, het is wel zo. Het is wel iets wat benoemd mag worden. Maar en die social media focus ik dus ook heel erg. Ik zal ook niet heel veel dingen delen uit mijn privéleven of van mijn gezin. Dat is ook niet nodig. Nee, is ook niet nodig. Maar ik ben er ook van overtuigd dat wat je aandacht geeft, het groeit. En zo maak ik dan die keuzes. Maar dus ik heb een beetje altijd zo met tussenposes gewerkt. Ik heb heel lang ik heb promotieonderzoek gedaan aan de universiteit. En dat waren hele drukke jaren van heel hard werken. En gewoon heel weinig tijd om muziek te maken. Ik ben ook moeder geworden ondertussen. Dus je ziet wel, zeg maar, als je de patronen in mijn muziek maken zo benoemt, denk ik, dat is gewoon omdat even de focus voor. Ja, omdat ik dan andere prioriteiten stel. En en eigenlijk vanaf... Ja, met Opgevuld is dat wel een beetje aangewakkerd. En ook toen het EP'tje was ook wel heel erg leuk. Hebben we ook wel door in allerlei kleine theaters hebben we toen gedaan met een band. Maar voor mij was 2015 echt, 2015, 16 toen ik zeg maar bij, echt met Tren van Enkelvoort ook ben gaan praten van ik wil gewoon iets en ik heb zoveel liedjes liggen nu en ik zou het heel tof vinden om gewoon eens een keer een volwaardig album op te nemen. Ja, toen is eigenlijk dat balletje heel erg gaan rollen voor mijn gevoel. En dat werd dus het album Ik. Ja. En dat kwam in 2017 uit. Ja. En het is een album zoals ik heb gisteren het gros van doorgeluisterd. Voor mij is het dialect luisteren toch af en toe nog even wennen. Ja. Dus ik doe dat liever niet in 1 keer, want dan gaat het toch wel mis in mijn hoofd. Oh, is dat zo? Ja, soms moet muziek even groeien bij mij. Maar dat snap ik. Het waren een mix tussen luister- en popliedjes eigenlijk. Mm-hmm. Het is niet een directe kant gekozen van mijn gevoel. Nee. Zoals ik het hoorde. Klopt. En wat ik ervan verstond, want dat is voor mij altijd wel even een issue, is het eigenlijk dan klinkt het weer heel vreemd, maar als je een levenslied zegt, het verhaal van het leven, de algemene gang van zaken, wat je in de maatschappij ziet en doet en hoe je je eigen plek daarin zoekt, dat is eigenlijk het hoofdonderwerp. Ja. Daarom heet het waarschijnlijk ook gewoon Ik natuurlijk. Ja, dat klopt. Ja. En is dat... want er zitten een aantal jaren tussen natuurlijk. Dat zijn liedjes die al eerder opgebouwd zijn? Of heb je die speciaal geschreven voor het album? Dat album op een jaar tijd, zou ik maar zeggen? Nee, dat is Nee, ik heb heel veel liedjes op dat album zijn helemaal nooit geschreven voor een album. Die zijn vanzelf gekomen. En er zijn bijvoorbeeld zo'n liedje als Herfst. Dat speel ik ook al echt een paar jaar. Maar het liedje wat over mijn dochter gaat bijvoorbeeld, dat kan ook niet eerder geschreven worden. Nee, en dat kwam op een gegeven moment gewoon vorig jaar een keer. En toen, dat stond niet eens zo... Dat was niet bedoeld voor het album. Toen was ik al bezig met het album en toen kwam dat lied. Dus het is niet zo... In de albumwereld heb je natuurlijk 2 verschillende dingen. Of je schrijft losse liedjes en je zet ze achter elkaar. Mm-hmm. Of je schrijft een conceptalbum waar je toch een bepaald topic wilt hebben. Maar dit zijn dus echt eigenlijk de losse nummers bij elkaar gevormd in een juiste structuur. Ja, voor mij was het topic wel inderdaad... het is wel leuk dat je dat zegt, want daar ben ik ook heel lang naar op zoek geweest. Van wat is nou de rode draad in dit album en deze liedjes? Want het is wat je zegt. Ik heb jarenlang gewoon ben ik doorgegaan met schrijven. En er zijn ook liedjes afgevallen natuurlijk. Maar dit waren zo'n beetje de liedjes waarvan ik dacht... die vind ik echt albumwaardig. Alleen dan moet je wel nog op zoek naar een soort van gemene deler in die liedjes. En dat was best wel een zoektocht van wat is nou het verhaal van dit album? En dat moet je dan weer in een bio schrijven en dan moet je promoten en dan moet je op die manier weer naar buiten vertellen. Ja, want en de schrijvers willen dat toch wel allemaal weten. Ja, dat klopt. Ja, ik had daar zelf nooit zo bij stilgestaan hoe dat dan werkt, maar zo werkt het dan blijkbaar. En toen heb ik eens een keer daar ook met Jacques Polster over gepraat. Wat is nou de gemene deler en hoe ga ik dit wegzetten, zeg maar. En toen zei hij, voor mij is de rode draad, dan ben jij. Als mensen dit luisteren, dan hebben ze echt wel een beeld van hoe jij in elkaar zit. En waar je mee bezighoudt en waar je over nadenkt en hoe je leven leidt. En
En toen ben ik daar verder over na gaan denken, met mensen over gaan praten. Toen dacht ik, ja, dat is natuurlijk wel de essentie. En dat was meteen ook weer een hele grote drempel. Want ik dacht, ja, maar ik wil helemaal niet dat het helemaal over mij gaat of zo. Maar hè? het zijn jouw liedjes. Het zijn mijn liedjes, ja. Ja. Maar sommige zijn natuurlijk zo persoonlijk. Dat ik achteraf wel eens heb gedacht van, my god, wat leg je toch je ziel in. Waarom, Linda? En had je dan liever een andere naam op het album gezet in plaats van je eigen naam? Want dat is wat sommige muzikanten natuurlijk, of tekstschrijvers natuurlijk ook voor kiezen. Nou, dat heb ik, weet ik niet. Nee, daar maak ik ook al te lang dan muziek voor. Dat ik ga niet ineens met een artiestennaam of zo. Ja, sommigen kiezen dat juist om dan toch ook weer zo'n drempel niet te hoeven Nou, wie overstappen. weet, maar voor nu voelt het een beetje gek voor mij. Ook omdat ik nog niet ik heb daar dan ook de associatie bij dat je dan eigenlijk ook al heel ver moet zijn of zo. En voor mijn gevoel was ik toch, ik voel me toch soms ook nog wel echt een beetje een beginneling, hoor. Na al die jaren. Ja, nou ja, na al die, Het zijn wel ook jaren. Het is niet tot je net kon binnenlopen en zegt, hey, hallo, ik ben hier en dit is mijn plaat. Nee, dat is waar. Nee. Want ik vertelde vanochtend tegen mijn ma dat ik met jou ging zitten. En die ging meteen natuurlijk van alle lampjes branden. Echt? Maar dan klinkt dat allemaal zo oneerbiedig, terwijl ik dat allemaal niet zo bedoel. Sorry, maar... nee, dat is leuk. Maar ja, zij is veel meer in het Limburgse betrokken in de muziek. Terwijl mijn Limburgse muziek, ik het dan over ander soort bands heb. Of andere muzikanten heb. En dat is ook weer, voor mij is het een drempel om te gaan luisteren naar Limburgse muziek. De andere talige muziek. Terwijl Engels gewoon heel algemeen is natuurlijk. Ik kan me dat wel voorstellen, hoor. Dus toch, ik merk dat ook in mijn publiek. Hè. Het zijn toch vaak de wat oudere mensen die je ermee bereikt. Het is gewoon zo. Dus eigenlijk gewoon, ik vind dat wel echt ontzettend jammer. Want er wordt gewoon heel veel goede muziek gemaakt in het dialect. En waarom komt dat? Want dat is ook een van de dingetjes die ik even voor mezelf heb genoteerd. Waarom komt dat niet door naar een jongere generatie? Terwijl jongeren, dan bedoel ik onze leeftijd. Ja. Natuurlijk om onze vrienden wel naar het onze is gewoon, dingetjes. Maar stoffig imago wat er overheen. Maar het hele album is helemaal niet stoffig. Het is geen stoffig album. Het is niet dat je echt naar een jaren 70, 80 plan aan het luisteren bent. Nee, dat is het niet. En het is ook zeker geen carnavalesk. Maar in Limburg is het zo, wat heel lastig is in Limburg, vind ik, is dat je, als je Limburgse liedjes maakt, scharen mensen je al heel snel in de wat carnavaleskere scene, zeg maar. Dus je hebt hier gewoon een hele grote scene van artiesten die, met alle respect, met een bandje, zeg maar, rond door Limburg gaan en een soort levensliedachtige dingen in een dialect brengen. Dat neigt soms naar wat Duits. De slagerachtige kanten. Ja. En dat is soms gewoon best wel lastig uit elkaar te houden. Van wat valt nou onder serieuze Limburgse pop of rock of... Het genre kan inderdaad verschillen, maar Limburgs komt dan weer voor te staan, ja. Ja, maar ik vind het ook wel heel... Ik moest ook even denken aan Huub Holtman, die nu natuurlijk ook een dialectalbum heeft uitgebracht. Echt gewoon, moet ik dat nou zeggen? Dat schuurt echt. Dat is eigenlijk een heel alternatief. En Peter Beker is voor mij ook zo'n voorbeeld van dat het wel kan, weet je. Dat het toch rock en roll kan zijn, ook al is het in dialect. Maar hoe gaan de Limburgse muzikanten daar dan mee om? Want als ik naar het clubcircuit kijk in Limburg, is dat niet heel vaak geprogrammeerd. Nee. Grenswerk durft dat natuurlijk met zo'n als Peter Beker dat natuurlijk wel te doen. Of met Joep, die dan Joes Kapel Grenswerk heeft. vind ik daar echt een voorloper in, hoor. Ja, terwijl bij andere poppen, dat eigenlijk... Nee. Ja, soms heb je wel de lokale bandjes die spelen. Maar als het dan over Limburgstalig gaat, vind ik dat eigenlijk niet terug. Terwijl ik wel denk van het is een plek die je zou moeten kunnen claimen. Ja, je moet eigenlijk juist die Limburgse poppodia zouden ook wat meer mogen koesteren wat er gebeurt met dat dialect. Want dat maakt Limburg ook uniek op zijn manier, op haar manier. Ik vind ik ben natuurlijk of kom uit Venlo, of ik woon in Blerik, maar ik voel me wel een Venloos op de een of andere manier. Ik ben ook een beetje chauvinistisch natuurlijk, maar ik vind wel dat wij dat heel goed doen in Venlo. Dat is wel echt...
Weet je, op het Zomerparkfeest staan ieder jaar weer dialectbandjes geprogrammeerd. Mogen de opening doen, staan als headliner op de zondag. Of ja, ik vind dat Venlo dat wel heel goed doet. Maar ik zie ook in Zuid- en Midden-Limburg dat gewoon minder gebeurt. Maar dat er misschien ook wel wat minder van dit soort bands zijn. Maar op zo'n festivals krijgen ze daar een plek voor. Ja, en ik vind wel dat wij doen het wel goed, vind ik, in Venlo. Ja. En nu de rest nog. Niet dat het niet goed gedaan wordt, want in Maastricht zal het ook zeker gedaan worden. Ja. Alleen zien we dat misschien minder, omdat we wat meer in Noord zitten. Ja. Voor mijn gevoel gebeurt er ook heel veel in Noord-Limburg. Qua muziek Maar sowieso, dat want je hebt natuurlijk de muziekkantine hier. Ja. Horst, als ik het goed zeg. Grenswerk die natuurlijk als nieuwbouw ook echt een focus erop legt om toch een diverse programma aan te bieden. Ja. Die ook, morgens hebben de Score Jazz Orchestra. Ja. Ja, er zitten ook weer Limburgse muzikanten bij. Ja. Buiten het feit dat het heel ding Limburgse muzikanten zijn, maar vocalisten bedoel ik dan. En ja, op die manier breng je toch wel weer wat meer onder de aandacht. Ja. Alleen, hoe krijg je daar dan weer de jongeren naartoe? Ja, want dat we is heel moeilijk. In een heel klein theatertje, zaaltje. Ik weet niet hoeveel mensen hierin kunnen, dadelijk. Ja. 50, 70? Ik weet niet hoeveel mensen er komen. Ja, nee, ja. Het zit dadelijk gewoon stampend vol, dat weet niemand. Als dat wel of niet zo is geweest. Nee, maar, precies. Hoe ga je dan om op podia te spelen? Heb je een boekingskantoor bijvoorbeeld? Nee. Dus je moet alles zelf pluggen en hopen? Ik doe alles zelf. Ja, ik heb wel... ik zit bij een platenlabel, hè. Mijn album is uitgebracht bij een platenlabel. En er is een plugger die mijn plaat promoot bij de radio, dus bij de landelijke radio. Ja. Hè. Dus ik ben naar Radio 5 geweest een paar maanden geleden. Maar voor optredens, voor gigs, zeg maar, doe ik het gewoon allemaal zelf. Ja. Maar hoe komen zij dan bij jou terecht? Want als dat dan niet wordt aangezwengeld, dan is dat natuurlijk vrij lastig om voor een programmeur te weten dat jij... Dat ik besta. Ja, bijna wel, ja. Ja. Nu natuurlijk, kijk, het Zomerparkfeest heeft een hele brede groep aan mensen. Dus die zien inderdaad van alle kanten, van ieder genre wel wat. Daar staat van theater tot kleinkunst, tot hip-hop, tot metal. En op die manier kun je natuurlijk daar wel tussen raken. Maar hoe doe je dat bij de rest? Ben ik eigenlijk benieuwd naar. Gewoon mailen. Hallo, bellen. Ik ben hier, dit is mijn album en boek mij. Ja, nou niet zo van boek mij, maar wel... Ja, ik heb er ook wel over nagedacht. Heb ik daar iemand voor nodig? Maar op dit moment voel ik die urgentie nog niet zo. Omdat ik ben zelf ook wel echt een netwerker. Ik zoek mensen op, ik mail mensen. Ik leg redelijk makkelijk contact. En dat levert me ook altijd wel heel veel op. Dus... maar er is niet een collectief iets die in Limburg zegt... Hey, we zetten onder een aantal Limburgse artiesten de schouders eronder. Nee, dat is er nog niet. Nee, maar daar heb ik het wel... En we zetten die weg in heel Nederland. Ja, nou, daar heb ik het bijvoorbeeld wel vaker ook met Tren over gehad. Zou je niet iets van een collectief kunnen maken van een groep artiesten... die je dan inderdaad een boost kunt geven, zeg maar. Ja, dus daar zijn wel ideeën over. Maar hoe ik het nu eigenlijk doe, is toch een beetje nog op microniveau. Dus ik zoek mijn eigen samenwerkingen. En zoals nu met Skinny uit Sittard. Als ik merk dat het klikt met de muzikant. Ik ben sowieso echt geen loner. Ik speel het liefst samen met mensen. Er zijn mensen die zeggen, nou laat mij maar alleen met mijn gitaartje door Limburg trekken. Hè. Is lekker makkelijk, is ook makkelijk. Ja, maar ja, dat ben ik niet. Ik vind het fijnste om gewoon lekker samen muziek te maken. Maar dit toertje is een voorbeeld van iets wat ik echt volledig zelf in het garen heb gehangen. Ik denk dan, oké, er moeten 8 plekken komen. Skinny en ik hebben er natuurlijk veel over gepraat. We hebben gewoon een lijst gemaakt van alle toffe plekken waar we zelf ooit gespeeld hebben in Limburg. Maar ook plekken die we nog niet kennen, maar wel ooit zouden willen spelen. En we zijn gewoon gaan bellen. Ja. En dan speel je overal en overal onder andere voorwaarden. Maar ja, weet je, voor mij is dat nu bijvoorbeeld in dit geval met dat toertje.
wat ik het hele leuke vind, is dat het is klein, intiem. Ik heb niet de druk van, er moeten 100 mensen in die zaal, want anders kom je niet uit de kost of zo. Het is allemaal gewoon, toch ergens nog laagdrempelig. Tegelijkertijd hoor ik het mezelf zeggen en denk ik, maar ik wil godverdomme ook eens een keer in een uitverkocht Grenswerk staan of in een uitverkocht Volt. Dat wil ik ook. Ja. Maar ergens voel ik ergens van, maar is dat de tijd nu? Gaat je dat lukken überhaupt? Dat is ook wel een worsteling voor mij, hoor. Maar dat is ook 650 mensen op één plek op één avond krijgen. Doe dat maar. Ja, en als je dan inderdaad in één specifieke doelgroep bekend bent en het andere nog niet. Je hebt die andere doelgroep ook nodig om dat toch te overbruggen. Want als er de helft niet kan van de ene doelgroep, dan sta je dus van half lege aan. Dat was nou net niet wat je dan wilt op zo'n moment. Nee, dat is dan net niet wat je wilt. Daarom heb ik ook dat was ook die albumpresentatie op dat Zomerparkfeest was gewoon ook een hele strategische keuze van mij. Weet je, ik mag daar staan. Nou, dat vind ik al te gek. Maar ik dacht, ik ben gek als ik het niet daar doe. Daar is iedereen. Want daar is iedereen. Ja. Iedereen is daar. En voor mensen is de drempel heel laag om dan even in die tent te komen kijken, weet je wel. En dan achteraf hoor je dan van mensen, wow, dat was te gek en druk en dit en dat. En dan denk ik, maar daar heb ik natuurlijk ook wel heel bewust over nagedacht om dat daar te doen. Ja. Terwijl als je dan op een zondagavond een Grenswerk doet, dan staat die tent niet vol. Dan staan mijn ouders daar en dan weet je dan... Maar dan staat de fotograaf terug. Dan sta jij daar. Nee, maar dat is heel anders. Ja. Ik ben achteraf heel blij dat ik het zo heb gedaan. Maar als ik dan nu bijvoorbeeld kijk over wat er nu nog komen gaat op deze tour, en ik kan het echt niet uitspreken, maar tussen Venlo en Sittard. Tussen Venlo en Sittard, ja. Dat. Ja. Staat er nog... we zitten nu letterlijk op het podium in Baarlo. Ja, Thalia. Ja. 19 mei nog in Dolcino in Echt. Ja. 20 mei in het Pitbull Theater in Sittard. Mm-hmm. En 26 mei het Openluchttheater in Velde. Ja. Zit ook wel weer... tussen 21 april en 19 mei zit ook wel weer... Een gat. Ja. Ja, we hebben heel bewust voor wat spreiding gekozen. Maar we hebben ook 3... we spelen samen met een gitarist ook. En we hebben 3 agenda's. Ja, dan moet je die matchen. En dan komt dat niet altijd even handig. En dan heb je ook nog de agenda's van de plekken natuurlijk waar je graag wil spelen. Ze zitten inderdaad wat verspreidheid in het toertje. Dus we hebben nu ook weer echt een paar weken niks gedaan. Dus vanavond is weer de eerste keer. Moet je dan niet gewoon weer echt opnieuw erin komen dan? Of gaat dat nog wel mee? Dat gaat eigenlijk dat gaat toch wel vanzelf, merk ik. Ja. Dat is ook wel de ervaring, denk ik. Ja, het zijn natuurlijk vooral... Het is eigen werk, hè. Dus het zijn liedjes die ik sowieso al veel speel. Dus we zullen zien vanavond, hè. Ja, dat sowieso. Ik heb nog een ander dingetje over een tour. En dan weet je vast wel welke tour ik bedoel. Maar als ik aan een kapsalon denk ik echt aan iets anders. Oh, ik denk, waar gaat hij heen? Ja, hierheen. Ja. Want je zegt al, je regelt het zelf. Dus je bedenkt ook zelf om een kapsalon toe te gaan. Ja. En bedoelen dus echt niet het eten gewoon. Die kapsalon. En met welke plaat was dat? Ook met ik dan? Ja, dat was na... daar komt Tom binnen, gitarist. Naar aanleiding van het album ben ik na gaan denken over... Ik wilde daar een draai aan geven, dus daarna moet er nog iets komen. Ja, alleen presenteren op zo'n parkfeest. Ja, dan en dan niks. Ja, dat is natuurlijk een beetje vreemd. Dus uiteindelijk ben ik met wat mensen ook gaan praten en brainstormen. Ja, je hoort al in mijn verhalen dat ik dat heel veel doe. Ja. Met mensen praten en brainstormen. Dat komt omdat ik voed me dan met die informatie die mensen me geven. Maar ergens vind ik het soms ook moeilijk om op mijn eigen koers te varen. Dus ik zoek ook die bevestiging soms. En uiteindelijk ben ik een beetje op het spoor gekomen van... dat album gaat heel erg over mezelf en over de worstelingen die ik als vrouw ergens in de 30 ervaar in de maatschappij, in de huidige samenleving. Mm-hmm. En wat is voor mij dan nou de plek waar ik die dingen allemaal even los kan laten, zo, waar ik mezelf kan zijn, kan ontspannen, de boel, echt letterlijk de wereld even stilstaat voor mij. En dat klinkt mega oppervlakkig, maar dat is voor mij echt kapsalon. Daar zal ik ook nooit op bezuinigen of ik zit gewoon een paar keer per jaar heerlijk te ontspannen bij de kapsalon. Ja. En toen dacht ik, weet je, muziek in een kapsalon, dat is natuurlijk nooit gebeurd eerder. Nee. Tenminste, niet dat ik weet. De radio die aanstaat. Ja, de radio die aanstaat. En
ik heb toen de stoute schoenen aangetrokken en ik ben in gesprek gegaan met de directeur van de kapsalonketen waar ik zelf altijd naar de kapper ga. Dus toevallig ook een groot keten in Venlo, in en om Venlo. Dus dat geluk had ik dan. En ik ben met hem op tafel gaan zitten. In de locomotief in Venlo. Ja. En tegenover zijn salon, Huizenaar, Frank Huizenaar. En hij was meteen super enthousiast. Want andersom zei hij, wij zijn ook op zoek naar vernieuwende concepten, naar beleving en naar extra dingen om die kapsalon net dat extra te geven, waardoor je extra mensen trekt. En uiteindelijk, hij heeft echt gezegd, hij heeft me een volledige vrijheid gegeven. Ga het maar uitwerken, ga het maar doen. Wij horen wel wat je van ons nodig hebt en jij hebt gewoon mijn salons tot je beschikking. Dus uiteindelijk is dat een kapsalon-tour geworden van een vijftal... Tijdens openingstijd? Gewoon echt? Nee, we hebben eigenlijk 2 dingen gedaan. We hebben een speedtourtje gedaan. Dus dan zijn we alle plekken, zeg maar alle salons, hebben we op een zaterdagmiddag gedaan. 2 liedjes in iedere salon en weer door. En dat was inderdaad mensen... Tijdens, 4 concerten, die hebben we echt gedaan na sluitingstijd. Dus mensen kwamen wel in de salon en wij zaten gewoon in de setting van de salon. En mensen kregen een hapje, een drankje, een goodiebag van de kapsalon. En we hadden een kapsalon-song ook geschreven. Ik zong dat samen met de kapper, met de directeur van de kapsalons. En daarnaast hebben we ook nog 1 avond gedaan waarbij mensen die bijvoorbeeld door chemokuren kaal waren geworden en net weer hun haar terugkregen of in ieder geval iets in die trant en echt zo'n avondje wel verdiende. Die hebben we echt een behandeling cadeau gedaan met als achtergrond. Sessie, ja, onze muziek eigenlijk. Dus, ik vind het echt super tof dat je zoiets bedenkt. En dat dat dan ook een kapperszaak is die daar meedenkt en meewerkt. Ja, ik denk ook, toevallig zag ik hem vanochtend nog, Frank, en toen dacht ik ook van, hij heeft toch wel echt ook gewoon heel veel voor mij gedaan op dat gebied. Hij heeft echt mij zoveel vrijheid gegeven en nog steeds dat ik denk, dat is toch wel heel erg bijzonder. Er zijn veel meer mensen die standaard nee zeggen op alles. Ja. Dus dat daarvoor openstaan is echt, dat is alleen maar om aan te moedigen. Ja, ik ben uiteindelijk gewoon mega blij met hoe dat uit is gepakt, die kapsalon tour. We hebben ook nog wel echt gekeken van, kunnen we dit groter neerzetten? En ik ben er echt ergens ook nog wel van overtuigd. Dit krijgt nog wel een keer ooit een staartje of zo. En we hebben ook echt gekeken van, kunnen we contact leggen met een of ander management van L'Oréal? Of weet je wel, dat we het groter kunnen maken. Want het is nog nooit echt eerder gebeurd. Ik denk nog steeds dat het concept heel erg verrassend is. Maar het was ook wel wennen voor mensen. Dus heel veel mensen hebben me echt letterlijk gevraagd... Ja, Linda, wat moet ik nou in zo'n kapsalon? En ik snap niet zo goed wat het betekent. En ook mensen die zeiden... Oh, daar kon je een kaartje voor kopen. Oh, ik dacht gewoon dat je daar aan de stoel moest gaan zitten. Ik hoef niet naar de kapper. Dus weet je wel zo. Ja. Dus uiteindelijk denk ik van... wat ik ervan geleerd heb... Ja, op zich denk ik dat we het goed hebben neergezet. Maar dat aantal dingen wel scherper hadden gekund. Maar daar leer ik dan weer van. En dan neem ik dan bij de volgende kapsalon tour... neem ik dat gewoon weer mee. Ik vind dat alleen maar tof. Vorig jaar... De eerste podcast van Shark Talk hebben we opgenomen in de auto met Antoinette van der Weert. Okay. En we hebben vorig jaar besloten om een tour in Frankrijk te doen. Singer-songwritertje, gitaar mee, caravan op de rug. Gaan. En gewoon, niet gewoon gaan, maar wel van tevoren 100 zoveel campings mailen. Ja. En zeggen, we willen een campingtour doen. Geef me een plekje. Ik moet een staanplek hebben voor mijn caravan. En jij krijgt een return, een avondperformance van te gek. Ja, dat is toch fantastisch. Ja, en dan de meeste mensen zeggen nee. Of nog veel meer mensen reageren niet. Dat is dan nog een ander gedeelte. Maar er zijn er ook die dat wel doen. Ja, en diegenen die dat wel doen, dan merk je ook inderdaad dat ze het zo tof vinden en dat het concept tof vinden. En dat zijn dan ook vaak de plekken die waarschijnlijk ook al wel echt iets bijzonders hebben, zeg maar. We hadden nu denk ik 8 shows gedaan. Waarvan ik denk 2, 3 ik echt super tof vond, ook qua locatie. Jij bent zelf ook meegegaan dus? Ja, ik ben manager. Dus, je bent manager? Dus ik mocht rijden, want zij had op dat moment geen rijbewijs. Dus ik mocht rondchasen met caravan en vastrijden op van allerlei plekken. En voor mij was het ook zelf een hele toffe ervaring. En dat is, daarom zou ik ook zeggen, ik moedig het alleen maar aan als muzikanten zelf in de pen klimmen eigenlijk. En gaan zeggen van ik wacht niet op al die zaaltjes die mij gaan mailen, want dat gebeurt gewoon niet. Nee, ik ga er ook echt niet op wachten. Ik ben daar heel, je hebt een album gemaakt, je hebt een mooi product gemaakt. Ja, en dan denk ik, dat is mijn visitekaartje. Ja.
Maar ik heb echt niet de illusie inderdaad dat ik nou inderdaad nu ineens 10 boekingen per week krijg of zo. Ik moet gewoon heel veel zelf doen. Hè. En af en toe zit er eens weet je, nu ga ik een paar festivals doen en denk ik ook, dat ze me vinden. Wat tof, weet je. In Zuid-Limburg dingen waar ik nog nooit van heb gehoord en die sturen me dan een mail en denk ik, ze hebben me gevonden of ze hebben me gezien. En dat vind ik dan fantastisch. En dan is dat balletje weer wat misschien nog wel meer gaat rollen nadat je een album hebt. Ten opzichte van alleen maar een theater staat of inderdaad met die opgevuld tour. Vaak willen boekers ook wel eens een album hebben. Of toch wel een EP of in ieder geval een vooruitzicht dat er iets gaat komen. Ja, precies. En als je het dan hebt, dan gaat dat 1-2 jaar mee goed. Ja. En dan is het een beetje afwachten. En dan afwachten. moet je weer iets nieuws. Dan gaan we weer naar het volgende album. Ja. En dat is denk ik ook wel weer hetgene wat voor iedere muzikant wel een struggle is om hoe blijf je in spelen. Ja. Nu komt bijvoorbeeld Christopher Paul Stelling, ik weet niet of je hem kent. Nee. Komt weer terug naar Europa. Die heeft gewoon gezegd, ik woon op dat moment in New York. Ja, er zijn 1000 zangers, daar pas ik niet meer tussen. Ik ga naar Europa toe. Ja. En is gewoon in de rond 55 onder andere. Ja. En nu moet ik het echt hopelijk toch het goed zeggen. Het Hof in Middelburg, een cafeetje, is hij gewoon gaan spelen. En zo is hij heel Europa, hele kleine zaaltjes, hele kleine plekjes gaan spelen. En is gewoon 30 keer, dan overdrijf ik, denk nu een stuk of 8 keer teruggekomen. Ja. Om iedere keer 1 stapje groter, weer een stapje groter, weer een stapje groter. En te gek. Op die manier gewoon zijn crowd uit te breiden. En op die manier die fans weer te betrekken van, als ik dan weer terugkom, weet ik in ieder geval zeker dat die zaal vol staat. En in plaats van naar een grotere zaal te gaan in diezelfde gemeente, ga ik dat gewoon 1 keer daar doen. En dan ga ik dan naar een totaal andere gemeente. Ja. Om daar weer eens te spelen. En op die manier breidt hij ook snel uit. Ja, ik geloof dan wel ik denk echt dat dat zo werkt. Gewoon eigen initiatief, proactief zijn, netwerken, op je bek durven te gaan. Weet je, ik heb ook wel eens een mail gehad van, helaas mevrouw Zijlmans, hartstikke leuk, maar dan is dat zo, dan niet, weet je. En ik heb het wel geprobeerd, En wie weet dat je de volgende keer achter het hoofd krabben en denken, shit. Hadden het toch maar gedaan. Ja, en dan de volgende boeking doen ze het wel. Ja, wie weet. En dus zo je werkt moet het toch ook gewoon wel. die naamsbekendheid creëren. Ja. En als je dan, want we hebben nou aangehaald onze leeftijd. Dat thema komt eigenlijk overal in terug. Word je dan ook serieuzer genomen gaandeweg, omdat je wat ouder wordt? Niet als ouder worden, maar gewoon tot je wat meer jaar hebt. Tot een 25-jarige mailt en dan zeg je, maar je bent te jong. Ik merk wel dat ik nu serieuzer word. Dat heeft niet zozeer met leeftijd te maken, maar ik word wel serieuzer genomen sinds ik met hoe moet ik dat nou zeggen, zonder met hele goede muzikanten werk. Sinds ik met hun cloudwerk kunnen gebruiken om... Nou ja, dus zo werkt dat natuurlijk wel. Ja, door gewoon inderdaad echt, ook voor dat album heb ik geen enkele concessie gedaan. En voor mij zit daar gewoon... Dat is ideaal. Geen top of the bill van Limburg. Dus ik merk wel dat maakt dat je serieuzer wordt genomen. En dat vind ik ook eigenlijk heel erg dat het zo werkt hoor. Maar het werkt wel. Ja, maar dat is natuurlijk... ons in Limburg is misschien nog wel sterker dan andere plekken. Maar de muziek zien algemeen, ons kent ons. Van noord tot zuid gaat dat... Ja, doe je iets verkeerd in Limburg, dan horen ze dat in Groningen echt wel. Bij de juiste mensen die je nou net denkt van shit, dat moet niet gebeuren. Ja, nee. Mede ook een reden waarom ik ook zei van kom, we gaan naar Frankrijk. Want daar kent niemand ons. Nee, maar als er een keer wat fout gaat, dan het mag ook fout gaan. Dan was ook het idee achter die tour van ga maar eens gewoon proberen. Want als je het hier kan, dan lukt het in Nederland ook wel. Ja. En, maar dan heb je die plaat op zak, dan heb je die tour gedaan. En dan ga je nu de theaters in met deze nummers? Of zijn het nu weer andere nummers die je met Skinny speelt? Nee, dat zijn mijn nummers en zijn nummers. Oké, dus het is een mengelmoes van beide. Het is een mengelmoes van beide, ja. Hij speelt... het is grappig, want hij staat hier nou op te bouwen. We kunnen nog wel een microfoon inpluggen als je wilt. Maar ja, als hij zo meteen aan wil schuiven. Maar, we spelen echt eigen werk, maar zijn werk en mijn werk. Dus het is een mengelmoes. Ja. Dus het is niet, want die gedachte had ik toen ik het zag. Er zit nog een rode draad in als een totaal verhaal en daartussenin worden nummers gespeeld. Wisselen jullie elkaar af of is het gewoon wel nee, samen? we wisselen. We hebben gewoon, we zitten wat dat betreft wel op één lijn. Het is echt vooral spelen. Dus
We hebben gewoon gekeken naar welke liedjes passen mooi bij elkaar qua verhaal, maar ook wat klinkt lekker achter elkaar. Of we hebben niet een soort van theaterverhaal waar we dan onze liedjes in hebben geplakt, maar het is echt gewoon een duo-concert, zo zie ik het ook. En een aantal liedjes zingen we ook echt samen. Maar wij hebben gewoon de overtuiging dat we meer bereik hebben, zeg maar, door samen te werken. En dat je ook een afwisselendere avond kunt bieden. Dan iedere keer 1,5 uur 1 stem horen. Ja. En ik merk ook wel dat mensen dat teruggeven aan ons. Van, het is zo prettig om die afwisseling te hebben. En zijn hele donkere stem met dat randje. En jouw heldere, hogere stem. En hij zingt over zijn kinderen die volwassen zijn. Ik zing over mijn kleuterdochter, weet je wel. Ik had zijn dochter kunnen zijn in principe. Dus dat zijn wel hele mooie contrasten in een hele andere levenservaring daarin natuurlijk dan ook. Of in ieder geval een hele andere levensfase op dat moment natuurlijk ook. Ja, en dat is wel mooi. Ja. Een aantal shows zijn er dus al van geweest. We hebben al genoemd welke daar nog komen. Dialect. Skinny zingt ook een dialect? Ja, die zingt ook een dialect. Dus het is echt een dialectavond. Ja, het is echt volledig... hij doet de praatjes in het Nederlands. Oké. Maar hij speelt ook... hij schrijft ook dialect. En als je dan... Want we hebben net over gehad van... Het is niet heel makkelijk om op Limburgse poppodia te komen. Mm-hmm. Je hebt nu zelf een aantal theatertjes geboekt. Hoe zit er nog meer in de Limburgse popscene dan nog meer? Zijn er nog eigen festivals zo waar ik nog nooit van heb gehoord? Waar jij nog nooit van hebt gehoord, waar je moet zijn, zeg maar. Oh. Nou ja, waar ik moet zijn, of de luisteraar moet zijn, die je toch ook denkt van, ik wil eigenlijk toch wel eens een keer... Want iedere keer naar een theater komen of iedere keer naar een voorstelling komen, is ook weer een drempel. Als je bepaalde artiesten op één plek kan zien, zijn mensen toch ook wel weer sneller geneigd om natuurlijk daarheen te gaan. Ja, wat nu zo'n in Noord-Limburg wel, die zijn vorig jaar begonnen, Get Together in Tegelen. Dat stond vorig jaar. Ja, dat is wel echt een heel leuk festival. Die hebben dat wel echt heel goed opgezet. En ik zag ook weer dat ze dit jaar weer wat grotere namen hebben kunnen boeken. Dus dat is een plek, als je in Noord-Limburg woont, een hele leuke plek om naartoe te gaan. Wat je nu ook heel veel hebt, zijn die foodfestivals. Ja, zeker. Waar ook toch stiekem echt wel hele leuke bandjes vaak spelen. Dus ik heb ook het gevoel dat muziek daar steeds minder een bijrolletje speelt, maar ook echt... Ze staan bijna op de poster. Die combi van muziek en eten. En dat... Dus in Venlo heb je bijvoorbeeld Spijs. Dat is een heel leuk festival in juni. Wat nog even verder? Ja, je hebt Trek in Maastricht, dat weet ik ook nog. Ja, Trek. Die is hebben ook we ook heel nog leuk. eens voor moeten opzoeken. Ja. Maar dat zijn toch ook weer die combinatiedingetjes. Ja. Maar het festival in Tegelen, dat is wel echt gewoon puur op de muziek gericht. Ja, dat is echt een muziekfestival. Ja. Vorig jaar was er vanuit Grensweg Open Air. Ja. Ook in Tegelen in de Doolhof. Is dit ook in de Doolhof? Nee. Dat is een andere plek. Nee, dat is Maasveld. Dat is zeg maar aan de Maas. Open veld. Jij kent het, denk ik. Weet ik niet. Misschien dat ik daar heel vaak voorbij ben gekomen en niet weet wat het is. Ja, dat is echt een leuke plek. Dan moet je maar eens... Moet je maar eens gaan kijken. Nou, maar dat is natuurlijk wel zo. Kijk, zo'n Grensweg Open Air had het Nederlandse lied een avond gegeven. En dan zie je toch ook dat er heel veel fans zijn die naar, wat was het, Thomas Bergen en andere mensen gaan kijken. Ja. En iedere fotograaf zei, ik ga echt niet komen. En ik zei, ik wil daar dus juist net wel bij zijn. Ja, tuurlijk. Ik snap dat iedereen met een bandje opspeelt. Maar dat boeit me niet. Ik wil dat gewoon eens een keer meemaken. En als je dan gaat kijken naar zo'n piratenfestijn, maar dan gaat het al toch wat meer naar dat feestgevoel toe. Ja. Terwijl dit soort liedjes, je moet dat dus al naar zo'n theatertje komen. Ja, maar ik vind het wel goed dat je dat dan gewoon toch doet, zonder... al van tevoren te zeggen van nou, dat is mijn muziek niet en daar ga ik niet. Ik ga er vast nog wel een keer een podcast over opnemen, want ik wil toch gewoon een keer met Hillsong zitten bijvoorbeeld. De kerk, de Hillsongkerk. Die hebben een aantal bands, de Hillsong United en Hillsong Worship en nog een paar. En dat is christelijke muziek, full-on christelijke muziek. Alleen maar halleluja aan God hier en Jezus daar. Praise the Lord. Ja, ik vind dat super tof. Ik luister dat ontiegelijk veel, eigenlijk sinds de afgelopen zomer. En dat zijn gewoon hele goede pop- en rocknummers. En dat zit top in elkaar. Ze hebben een grote following. Alleen kom je naar Nederland toe, dan wordt het toch wel minder. En tegenwoordig heb je dan
Hillsong Church in Amsterdam zitten. Ja. Maar verder nog niet verspreid. En ik ben eigenlijk wel altijd op zoek naar, hoe zit dat Ja. nou in andere groepen dan Ja. dat we kennen? Ja. En zo'n Limburgse scene is gewoon een van die groepen Ja. waar toch wel heel veel mensen het niet kennen. Ja. Klopt. Want het wordt wel gedraaid op alleen, zover ik het zag. Oké. Nee, niet christelijke muziek, hè? Gewoon de ik. Limburgse. Nou ja, gewoon Limburgse muziek. muziek wordt op heel- alleen wordt natuurlijk heel goed. veel. Ja, gelukkig ja. Dan heb je dat TV11, maar dat is Ja. ook wat meer dat feestachtige Ja, kant opgestuurd. Ja. Zijn er nog andere platformen waar je dan specifiek terecht kan eigenlijk? Nou ja, alle regionale omroepen, hè, alle hele Omroep Venlo, Omroep Pil en Maas. Ja, en Reuver is er dan WNL, eruit gesloopt volgens mij, voor mijn gevoel. Oh ja. Dat weet ik. Ja, weet ik niet krijg wat dat soort er in dingen. Nee, dat weet ik niet. Nou, er zijn heel veel omroepen. En die doen echt gewoon volledige dagprogrammering. Nee, niet volledig Ja. Maar daar word ik ook wel echt veel gedraaid. Dus daar moet je toch een beetje van hebben. Want daar luistert Tante Mien uit Stijl ook naar, weet Ja. je wel. Dus dat zijn wel... dat werkt wel, volgens mij. En verder, ja, weet je... daarom is die online wereld ook nu zo... Ja, dat is toch wel heel erg handig. Want daar heb je radio. Je hebt dus niet alleen maar radio meer nodig. Je kunt dat ook wel... Ja, je luistert nu naar een podcast. Ja, Ja, precies. Dus heel veel dingen kunnen nu tegenwoordig online, op YouTube, Spotify. Ja, daar moet je toch meer van hebben nu. En rijk word je daar niet van natuurlijk. Ja, zo is nou het ja, ook. kijk, radio draaien levert natuurlijk iets op. Ja. Dat zit meer aan de rechterkant. En gelukkig schrijf je je eigen nummers. Ja. Wilt er iemand bij komen zitten? Wil je nog even praten? Ja, gewoon. Over je muziek? Dat mag. Ik zou het zeker doen. Hij heeft sterke verhalen. Dus, Was dit een aparte podcast of gaan we gewoon één keer doen? Nee, ik ga gewoon één keer doen. ja joh, chillig. Ja. Moet alleen even kijken, plug ik een extra microfoon bij? Of, Nee joh, hij gaat gewoon hier Ja? zitten. Dat is de klasse. Ja, Sharik, bedankt. Ja, sluit wel af. Ja, en Ja, nou, of kom daar nog bij ik zitten? vond het- misschien, kijken Ja. ze. Maar ik vond het een heel fijn gesprek. In Ja, ieder ja, geval. zeker. Ben je een beetje bekend met het concept van podcast? Ja, zeker. Oké. Ja, ik denk niet iedereen is Ik heb even ooit mee. met, hoe heet die? Een van de grondleggers van de, hoe zeg je dat? Een van de eerste van de podcast. Adam Curry. Ja. Daar heb ik toen hij daar pas mee begon, mee over gesproken met hem toen. Ja, Dus dat is ook zeker begin 2000 geweest. Ja, die is daar echt de eerste dag opgesprongen. Volgens mij wel, en, hè? Ja. Apple was heel blij met hem Ja, destijds. dat geloof ik graag, ja. Ik heb ik had een aantal dingen voorbereid. Ik heb nog wel even mijn koptelefoon op als je dat niet echt vindt. Nee, Dan zeker. hoor ik mezelf toch echt iets beter. Totaal nu niks voorbereid. Stel je eens even voor, want ik denk dat dat voor de luisteraar wel handig is. Want er schuift nu gewoon iemand aan op een totaal andere stemniveau dan Linda zat natuurlijk. Ja, wie ben ik? Ik ben Ron van den Burg. Alles wat ik doe, creatief en wat ik naar buiten breng, dat doe ik onder de naam Skinny. En ja, ik maak eigenlijk mijn hele leven muziek. Ooit begonnen samen met mijn broer, Mo Jones. Ja. Toen heette ik nog Skinny Jones eigenlijk. Ja, wat hebben we met Mo Jones 3 platen gemaakt. Overal gespeeld eigenlijk, Pinkpop, Nazi Jazz. Daarna ben ik solo gegaan. En ik maak onderdeel uit van Herberg de Troost. En dat is? De band van Jacques Poels en Trent van Enkel. Oké. Nederlandstalig, dus niet Limburgstalig. Nee, Limburgs. Ja, ik stelde net ook al de vraag als jij op het podium vandaag ook Limburgstalig... Ja, alleen maar. Ja, want het is een totaal andere wereld. En voor mij is het ook echt even schakelen als ik van Nederlands naar Limburgs. Limburgs kan ik heel moeilijk verstaan. Ik kan het verstaan, maar ik kan het zelf niet spreken. Ja. Dus voor mij is het altijd wel een schakeling als mensen opeens in Limburgs beginnen, zou ik maar zeggen. Ja. Maar je zegt dat je, of in ieder geval hetgeen wat ik ook al over je wist, inderdaad, je loopt al heel lang mee. Je hebt al heel veel ook, gedaan. Hoe begint zo'n samenwerking met Linda bijvoorbeeld dan? Nou, dat is heel toevallig gegaan eigenlijk. Want ik had een optreden in Wittem. En toen kreeg ik een telefoontje van de organisator of ik geen voorprogramma wist. Maar ik had nee, dat is anders gegaan. Linda had mij gevraagd voor haar te begeleiden. Om haar te begeleiden op hoe heet het? In Venlo. Parkfeest. Zomerparkfeesten. Dat, ja. Toen presenteerde zij haar cd.
En ze hadden een gitarist nodig. En toen had ze mij gebeld. En dan is het al geregeld in deze scene, toch? Dus ja, hij Ja. kon er al hoor. Van, ik speel met haar vriend speelt ook bij mij. Sjoerd, zeg maar. Die speelde ook, Sjoerd Rutte, speelde ook in Herberg de Troost. En dan zijn die linkjes natuurlijk snel gelegd. Ja, Dan en wordt het gewoon beviel snel gedaan. meteen, Ja. eigenlijk. Dat was het. En dan nu wordt er naar een theater tour gedaan op verschillende plekken. Daar hebben we het net ook al over gehad. En je eigen werk, dat heb je de afgelopen jaren geschreven? Of is dat van ook wat ouder werk? Wat je Ja, opnieuw dat doet? is eigenlijk door de jaren heen. Zeg maar de laatste tijd schrijf ik wel heel veel Limburgse liedjes. Dat is wel zo. Want ik kan Mo Jones nog wel herinneren. Ik denk dat ik jullie een keer heb gezien op Sint Rosa Festival. Kan, dat? ja. Maar dat was Engels Ja, talig, toch? Ja, dan heb ik klopt. het wel goed onthouden. Dat Limburgse, want we zitten nu in een Limburgse podcast ja natuurlijk. zeker. Maar hoe komt zo'n drive om het in het Limburgs te schrijven in plaats van het Nederlands of het Engels? Weet je, het komt eigenlijk als je... Ik schrijf al zo lang. En dan hoe moet ik dat zeggen? Het is bijna een logisch vervolg op wat ik al deed. Want je moet je voorstellen, met het Herberg de Troost, daar spelen Jacques en Tran bijvoorbeeld ook het liedje De Peel in Brand. En als ze dat spelen, begeleiden wij hun niet. Maar we blijven wel zitten op het podium gewoon. Nou, toen ik dat de eerste keer, dat is alweer 9 jaar geleden misschien alweer. Toen ik dat voor de eerste keer meemaakte, dan merkte je aan het publiek dat het komt zo binnen, dat liedje. Niet alleen omdat het een goed liedje is, maar vooral omdat het een eigen taal is, denk ik. Ja, toen viel bij mij eigenlijk een kwartje. En dan gingen we de 3e plaat opnemen van Herberg de Troost. Dan had ik vroeg eens of ik nog wat had, want ik schrijf er veel voor op. Ja. En toen heb ik een Limburgs liedje geschreven. Ik heb geen zin vandaag. Ja, vanaf dat moment heb ik eigenlijk alleen nog maar Limburgse liedjes geschreven. Dus dat is gewoon eigenlijk zo'n klik wat om is gegaan. Ja. Zo van, het kwartje is gevallen wat je net al Ja, zegt. of kwartje, weet je, Ja. precies. En kijk, ik zal altijd ook Engels blijven schrijven hoor. Ik laat het een beetje gebeuren. Weet je wel, als ik met een liedje bezig ben of ik pak mijn gitaar en er ontstaat iets. En vaak zing ik daar dan bij. Wat, weet ik niet. Maar dan is het of Engels of Limburgs. En daar ga ik dan ook in Net verder. hoe het gevoel komt, Ja, precies. ga je erin. En je zegt al, je begint te spelen op je gitaar. Je begint bij de muziek of begin je bij de Ja, ik tekst? begin gewoon te pielen eigenlijk. Oké. Dus je begint eigenlijk met de muziek, bij de gitaar. Ja, sommigen die komen echt met een tekst en Ja, zeggen van aan zeker. band toe van Ja. hier wil ik iets mee. Of die gaan zelf later het natuurlijk erop schrijven. Maar je zegt al vanuit het muzikale gedeelte ga je daarna naar het Ik naar denk de het wel, tekst. ja. Ik denk dat meestal al zo gebeurt bij mij. En als je dan zegt met zo'n Mo Jones, dat heeft ook, bestaat dat nog? Of is dat Dat is gewoon... mijn broer, hè? Ja, ook, En maar de hij band- bestaat nog. De band bestaat niet de- meer. De band Nee. is even hoeveel jaar is dat? Goh, we hebben 3 dat- platen gemaakt. Ja, dus dat zal ook wel een jaartje of 9 zijn dan. Ja, zoiets. Elkaar Ik denk, met mijn opgeteld. broer maakte ik al eigenlijk mijn hele leven muziek, hè? Ja. Dus Alleen nu kreeg het een bepaalde vorm. Nu kreeg je dan, eerst hebben we een andere band gespeeld, Red Blood. En daarna werd het Mo Jones eigenlijk. Ja. En je hebt op veel plekken daarmee gestaan. Ja. Zijn dat dan ook plekken waar je dan nu makkelijker in terugkomt? Omdat je Ja, nu solo gaat? Nou, Of toch band? niet. Kijk, we hebben op Pinkpop gestaan, maar Nou ja, ik kan niet hallo, Jan Jan, Smeets bellen. Jan, luister, ik heb nog iets anders. Ja, maar misschien wel eigenlijk. Nee, Ik je heb weet het het nog nooit. niet Je weet het niet nooit. geprobeerd. Volgend jaar is het jubileumjaar, toch? Ik geloof wel, ja. Ja, misschien dat hij nog Ja. wat Wie weet. bandjes bij elkaar wilt zoeken. Ja. Nee, maar meer ook van, daar hebben we net eigenlijk over gesproken. Tot voor mij als, ik ben dan fotograaf en ik zie veel bands. Maar ik sta eigenlijk altijd aan de andere kant van het podium. Mhm. Als ik naar een poppodium kijk, staan er niet heel vaak Limburgse acts. Nee. Als in zijnde Limburgse vocalisten. Mhm. Het zijn vaak wel Limburgse bands en zo die er staan. Die zingen allemaal of in het Nederlands of in het Engels. Nou ja. Maar de Limburgse taal komt weinig in een poppodium voor. Ja. En als je dan met zo'n Mo Jones band hebt getoerd, dan is het allemaal misschien wat makkelijker, zoals ik het dan Mhm. voor me zie. Maar je zegt van, je kunt daar niet echt op terugvallen. Nee, het is toch weer iets heel nieuws, hè. Het is heel nieuws. En hoe raak je dan wel aan je shows? Hoe ga je dan wel zorgen dat je... Nou ja, hopen dat mensen sowieso ook mensen benaderen. Je hebt natuurlijk je social dingetjes, weet je wel. En zo hopen dat je aan de bak komt eigenlijk. En Ik dat heb is- nog niet echt een plaat, hè. Limburgstalig, snap je? Dus dat is, Dus dat is voor nog de een mensen drempel, nee, precies. om je te boeken dan. Ja. En hoe ga je dan
buiten het feit dat je dan de kenniskring hebt die je dan een showtje gunnen of die dan zeggen van hey, we weten wie je bent, kom maar langs. Heb je een boekingskantoor? Ga je dan? Nee. Dus het is echt op jezelf Alles zelf, zorgen. En als je dan nu bezig bent met die nummers aan het schrijven en je bent dan nu aan het spelen in een theatertour, zit daar een bepaalde gedachte achter van ik wil daar een plaat mee maken? Of Een plaat wil ik sowieso maken. En ik denk ook, ik heb ook al genoeg nummers voor die plaat. Ik heb alleen geen budget. En dan is mijn vraag weer, ik volg het managementopleiding in de PXL in Hasselt. Budget. Welke budget heb je tegenwoordig nog nodig? Nou ja, je hebt toch wel wat nodig. Kijk, ik kan een plaat opnemen. Ik heb ook thuis een studio. Hè. Ik heb, ik denk 2 of 3 singles. Heb ik een tijdje gehad dat ik singles weggaf, gratis. Maar die nam ik gewoon in mijn eigen studio op. En die zijn dan ook in de Limbo top 10 gekomen en zo, dat soort dingen, weet je wel. Maar ik wil nu echt ik heb een bepaald idee wat voor plaat ik wil maken ook, hè. En dat kan ik thuis niet. Dus dat is meer het concept wat je nu in je hoofd hebt zitten, daar zit gewoon een beetje aan vast. En daarvoor zeg je van oké, dan moet dat in een andere soort setting worden opgenomen, misschien met meer muzikanten, andere vorm. En crowdfunding? Nou, precies. Ja, daar begint iedereen altijd over. Ja, dat is ook zo. Tegenwoordig het meeste. Een platenplaatschappij komt niet van hier heb je €50.000 en veel plezier. Nee, precies. Die tijd is voorbij. Die tijd is voorbij, dat klopt. Maar ik vind dat altijd nog een beetje moeilijk. Ik weet niet waarom. Dat is ook weer een drempel. Ja, we hebben net ook al over drempels gehad. Oké. Maar crowdfunding is natuurlijk wel ook je eigen fanschare natuurlijk. Tuurlijk. Die je al die jaren hebt opgebouwd, benutten en gewoon zeggen van in plaats van achteraf betaal je me even vooraf. Dat is zeker. Mijn broer heeft zo zijn plaat gemaakt. Met crowdfunding? Ja, zijn laatste Big Band plaat heeft hij zo gemaakt. Met crowdfunding. Maar ik twijfel daar nog over. Ja, misschien komt een keer die twijfel waarvan je zegt... Ja, wie zit, valt hij wel weg. Dat kan. Ja, als je dan nu naar het komende jaar kijkt... deze theatershows zijn nog... Even tellen. Nog een maandje voor. Nog een maandje. Heb je iets in de zomer gepland staan? Ik heb niks gepland staan. Dus alle festivals die hiernaar luisteren, die kunnen... Die kunnen we ons bellen. Bel Linda maar. Linda regelt dat, want dat zei ze net al. Je krijgt allemaal mailtjes, hebben we net besloten. maar solo? Of is dit gewoon... Solo, ik ben gewoon skinny. Hè. Dus solo speel ik sowieso altijd. Hè. Als je als muzikant, je schrijft Limburgse liedjes, je treedt op. Hoe kom je buiten dat Limburgse? Hoe kun je daar, natuurlijk buiten de muzikanten waar je mee misschien samenwerkt. Dat je in Nederland bedoel. Ja, hoe kom je buiten dat ben ik eigenlijk helemaal niet zo mee bezig. Niet meer. Niet meer? Daar ben ik te oud voor, denk ik. Vroeger had ik dat wel en ook in die Engelse periode. Kijk, maar als je ziet nou ook dat Limburgs, ik denk juist dat, ik maak het voor mezelf kleiner, maar ik denk juist ook groter. Ik denk als je het hele oosten van Nederland pakt, zo, dat grensgebied, hè, van Friesland tot onderaan, zeg maar. Ja, volgens mij kan je dat bedienen met dialectmuziek. Ja, daar zijn ze het sowieso meer gewend dan in Amsterdam natuurlijk. Ja. Amsterdam is toch wel het Engels overheerst daar inmiddels. Ja, en Nederlands, hè. Ja, en natuurlijk Nederlands ook. Maar de Duitse grenskant kent gewoon veel meer dialecten, wat ook veel meer in het, voor mijn gevoel in ieder geval, meer in de muziekwereld terechtkomt. Ja. Maar ook daar zul je natuurlijk dan weer iets voor moeten doen om daar te spelen. Dat is ook zo. Maar weet je, dit doen we nu met z'n drietjes, maar ik wil dat pas gaan doen, zeg maar, echt me daarop, als ik een plaat heb, ik heb geen fysiek iets, snap je? Ja. En dus dat is eigenlijk dat is wat ik het eerst zou willen. Dus dat is eigenlijk deze zomer dan? Mijn plaat moet gewoon gemaakt worden, zeg maar. En dan kan dit weer verder naar het volgende stadium. En als je als muzikaal, ik weet, hoe oud ben je? Als ik vraag 53. 53. Je hebt de grootste dingen gezien. Hoe is dan hoe is dat ontstaan? Hoe ben je begonnen met muziek maken? Je zegt je bent met je broer muziek gaan maken. Is dat vanaf de jonge jaren al? Ja, vanaf. Of was dat vroeger broederliefde en ook natuurlijk. Meteen, maar af en toe. Ik speel vanaf mijn 7e eigenlijk orgel. Orgel? Organist, ja. Ik weet niet goed, mijn vader zei, Ronnie, we gaan een stukje rijden. En voordat ik wist, zat ik in Brunsum achter een orgel. Dat kan ik me nog herinneren. En toen, 2 jaar later is mijn broer ook begonnen als organist. Die is 2 jaar jonger.
toen is hij gestopt, ben ik doorgegaan. Toen ik 15 was, ben ik daarmee gestopt. Ben ik zeg maar gitaar gaan spelen. En dat was meer, want dat is meer rock'n'roll? Nou, is dat weet ik niet. Nee, het is zo van ontstaan. Gewoon, bij ons stond altijd mijn oom, die bouwde gitaren. Een Indische familie, hè. Dus mijn oom, ja, dat zijn maar die indoor rock, weet je wel. Ja. Die brachten dat hier naartoe. En hij bouwde gitaren. En ja, er stond bij ons altijd een gitaar in de hoek. En daar kwam ik nooit aan eigenlijk. Heel lang op een gegeven naar gekeken. moment wel, ja, precies. Op een gegeven moment wel. En dan begin je gitaar te spelen en was het dan meteen heel natuurlijk om te zeggen van nee, ik ga dan ook de liedjes erbij schrijven? Ja, ik ben begonnen met liedjes spelen. Zeg maar Bob Dylan en Neil Young, dat soort dingen. Dus liedjes al, niet echt gitaristen uitzoeken, dat heb ik nooit gedaan. Nee, want dit Jimi waren echt Hendrix uitzoeken, zeg maar. nee, want dit waren echt de tekst. Ja, de combinatie ja. liedje en Ja, ik vond het wel mooi Songwriter. altijd. En dan ben je op die jonge jaren bezig en dan doet je broer ook mee en dan zegt hij ook van ik wil ook meedoen en ga je dan dat bandje vormen? Nou, hij was eigenlijk... Of is het vanuit meer Ik vanuit ben, hem? ik ben een beetje een introvert figuur, ik. En hij niet. Dus hij werd al gauw opgepikt als muzikant. Dus Ze zitten nu twee introverte mensen tegenover elkaar. Ja, jij ook? Linda ook? Nee, ik? Oh, jij Ik? ook? Nee, Linda niet, daar ben ik inmiddels al achter. Maar dus zij moest je echt meeslepen van hey, kom, we beginnen een bandje en we gaan... Nou, dingetjes hij samen. begon. We zijn samen ooit gewoon begonnen Ja. met een band. Daar hadden we gewoon zin in. En dan dan groeit dat begin je dan. uit. Ja, precies. Ja, dan groeit dat uit en dan groeit dat nog verder. Ja. En nu weer naar het kleinere toe, naar het kleinere podium toe. Hoe speelt dat zich anders? Is dat dan Nee, heel voor anders? mij Of niet. is het, je blijft gewoon doen wat je deed? Ja, en dat je is, doet gewoon wat je doet. Hè. Dat probeer ik zo goed mogelijk te doen. En ik denk, zoals vanavond, het is wat intiemer. Dat is vaak nog wel leuker zelfs. dan zit je veel dichter op de mensen en toch veel meer interactie. Ja, kijk, als je op Pinkpop staat, hebben we ook staan, dan sta je, het publiek staat 10 meter, begint het pas, weet Ja. je. Dat is ook leuk. En zo'n hele volle tent, weet je wel. Dat is ook te gek natuurlijk. Maar dit is toch anders. Want voor mij is het heel moeilijk. Het is wat ik zeg, ik sta altijd voor een podium. Heel soms ergens aan de zijkant op een podium, maar ook niet al te vaak. Het is een hele andere beleving om dat op die manier natuurlijk mee te maken. En voor muzikanten, het is voor mij heel moeilijk en misschien ook wel voor de luisteraar moeilijk in te schatten van hoe dat dan overkomt als sfeer zijnde. Je ziet toch heel vaak bij concerten dat mensen helemaal niet durven om naar voren te lopen. Mhm. En dan moet je als muzikant natuurlijk die brug maken van hey, zoveel meter niks. En dan pas beginnen die mensen. Ja, vandaag, kijk even achter me. Mhm. Nou, ze zitten niet heel ver van het podium af. Nee. Volgens mij kunnen ze gewoon de drankjes van je podium Ja, jatten. zeker. Dus, maar dat geeft een heel andere sfeer qua spelen. En moet je dan nog iets als aanpassen als muzikant zijn? Dan zeg je dan van... of is het gewoon van, nee, dit is mijn stijl, dit is wat ik doe. Dit is wat en ik doe, het publiek ja. moet zich aanpassen. Nou, aanpassen. Of aanpassen. Ik doe wat ik doe, laat ik Ja. zo zeggen. En misschien zijn de En publiek het ook is wel leuk als gewend. mensen het mooi vinden. Maar als mensen het niet leuk vinden, pas ik dat niet aan. Nee, het blijft gewoon binnen jouw... Ja, dit Gedeelte is van wat wat ik je- doe, dit is wat ik En hoe, leuk want daar heb ik vind. net even niet over gehad. Hoe lang spelen jullie vanavond eigenlijk? Hoe lang duurt zo'n Doe 2 keer voorstelling? 3 kwartier. 2 keer 3 kwartier. Ja. Dus echt ook met een pauze erin. Pauzetje, ja, theatertjes altijd. Hè. Ja, dan kunnen mensen Kunnen ze wel wat even drinken. drinken, weet je. Ja, drinken precies. pakken. Ja, dat is ook weer omzet voor de bar. Zo simpel werkt het Ja, natuurlijk ook. Ja. zo is het. En dan in die 1,5 uur. En dan de volgende show staat in Echt. En het Pitbull Theater ben ik wel een paar keer geweest. En daar in de open lucht. Ja, in Velden. Ja. Dat lijkt me te gek. En is dat zo'n hoe noem je zo'n podium? Zo'n amfitheaterachtige setting? Of is dat, In de bossen is dat of is dat gewoon volgens een... mij. Ja? Boomstroompjes. Oh. Dus gewoon de natuur In in. de bush. Ja, dat is ook wel heel gaaf. Huh? Ja, zeker. En, Als- dat moet is je een niet gaan avondconcert. regenen. Avondconcert, Linda. Avondconcert, hè. Ja, maar wel vroeg dat anders te koud wordt. Te koud, Oké. het is mei, het is zomer. Ja, Het is Nederland. Het is nu snikheet. Ja, we hadden gisteren het probleem ook bij de vorige podcast live in Limburg. Oké. Toen zaten we in de backstage van de Boshil en dat was zo warm. Ja, ja. Het is nu niet veel anders, 24 graden en het is al 6:30.
Als het er zoveel maand is en het is, Dat is het lekker water. weer. Ja, dus het is Dus lekker. gewoon komen. Ja, zeker. Want er zijn nog tickets, toch? Ja, zeker. Ja, kijk eens aan. Dus iedereen kan nog komen. Ik denk dat het een mooie punt is om af te ronden. Super. Tenzij jij nog zegt van ik wil nog een Nee, mooi dat gaan we verhaal kwijt. opbouwen. Ja, Daar heb ik wel want, zin in. Ja, want we bouwen een beetje het podium hier op dit moment. Een tafeltje en de 4 stoelen die er staan. Dan wil ik je bedanken. En Ja. Linda ook. Die staat nu achter me. Goed zo. Ja. Super bedankt. Ja. Hey, dankjewel hè. Jo. Heb je een telefoon? Bij? Ik heb hem al op Instagram gezet, John. Ja? Dat gaat allemaal heel snel. In de Dat story, gaat allemaal heel ja. snel. Dankjewel voor het luisteren naar de derde Shark Talk. Wil je ons steunen? Dat kan door een comment en een rating achter te laten in de Apple Podcast app. Andere supportmogelijkheden kun je terugvinden op mcshark.nl.